Gelijke kansen in het onderwijs. Er wordt heel veel over gesproken, maar wat bedoelen we nou eigenlijk? Daarnet zag je de definitie van de Europese Commissie, vrij vertaald, de mate waarin leerlingen, ongeacht hun sociaal-economische status, kunnen profiteren van het onderwijs. Daarbij wordt vaak meteen gedacht aan kinderen met een migratieachtergrond, maar dat is niet helemaal terecht. Ook kinderen zonder migratieachtergrond, met minder hoogopgeleide ouders, kunnen ongelijke kansen krijgen in het onderwijs. Dat komt omdat in beide groepen hoogbegaafdheid minder snel gesignaleerd wordt. In Nederland en Europa is nog niet veel onderzoek gedaan naar gelijke kansen in het begaafde onderwijs. In Amerika en Nieuw-Zeeland wel. En daarin komen 4 thema's steeds naar voren. Het signaleren van begaafdheid, de culturele sensitiviteit van leraren, identiteitsvorming van leerlingen en hoge verwachtingen van leraren van wat hun leerlingen kunnen. Allereerst signaleren. Er zijn een aantal problemen met het signaleren van cognitief talent in deze doelgroep. Ten eerste heeft dat ermee te maken dat in intelligentietests en op school een bepaalde manier van logisch denken verwacht wordt en een daarbij passende woordenschat. Niet alle leerlingen krijgen deze woordenschat en deze manier van denken mee van huis uit. Maar meer nog heeft het te maken met het opleidingsniveau van de ouders. Ouders die zelf hoogopgeleid zijn, zullen deze logische manier van denken en woordenschat doorgeven aan hun kinderen. En die zijn passend bij wat er op school van je verwacht wordt. Schooltaken en tests meten dan dus niet wat je wil weten. Je meet namelijk wat een kind al aan kennis heeft opgedaan in zijn leven, in plaats van wat zijn capaciteiten zijn. Deze problemen kun je oplossen op 2 verschillende manieren. Je kunt bestaande tests bijvoorbeeld op een andere manier gebruiken. Dat kun je doen door lokale normen te gebruiken. Je kunt ook andere manieren van testen gebruiken, zoals bijvoorbeeld een non-verbale test, waarbij taal een minder belangrijke rol speelt. Of je kunt dynamisch testen. In een andere kennisclip over signaleren vertel ik daar meer over. Voor sommige leerlingen geldt dat hun thuiscultuur afwijkt van de schoolcultuur. Bijvoorbeeld omdat school en leren thuis niet zo belangrijk gevonden worden, of omdat ze uit een minderheidscultuur in Nederland komen. Dat maakt dat het voor leerlingen lastiger is om zich te identificeren met hun leraar of met de lesstof. En dat maakt het weer lastiger om goed te presteren. Daar kun je als leraar, en daar moet je als leraar natuurlijk rekening mee houden. Je kunt dat doen in je lesmateriaal door niet alleen maar de namen Pieter, Jan, Jaap en Anna te gebruiken, maar ook Rashida, Cheyenne en Fatima. Daarnaast is het in je lesmateriaal belangrijk om verschillende perspectieven te gebruiken. Dus als je het hebt over de ontdekkingsreizen, niet alleen maar het perspectief van de Nederlandse helden, maar ook van de ontvangende landen. Ook in je klaslokaal kun je rekening houden met kinderen vanuit verschillende culturen. Je hangt bijvoorbeeld niet alleen maar posters op van Moelisch, Reven en Wolkers, maar ook van Anton de Kom, Marion Bloem en Karin Sietal-Singh. Culturele sensitiviteit is dus een houding van respectvolle openheid naar andere culturen en een afwezigheid van een houding van superioriteit. Een cultureel sensitieve leraar is zich bewust van zijn eigen privileges en vooroordelen en is oprecht geïnteresseerd in andere culturen dan die waaruit hij zelf voortkomt. Culturele sensitiviteit kan ook een positieve rol spelen bij de identiteitsvorming van leerlingen. Onderzoek van Boutsen en Siemens laat zien dat de identiteitsvorming van hoogbegaafde mensen vergelijkbaar is aan die van mensen uit een culturele minderheidsgroepering. Gilman Whiting heeft veel onderzoek gedaan onder African American jongeren. En hij ontwikkelde de Scholar Identity Model. Daarin koppelt hij een positieve culturele identiteit aan een positieve academische identiteit. De basis daarvoor is academic self-efficacy. De overtuiging dat je succesvol kunt zijn in een academische omgeving en in academische taken. Als leraar kun je hieraan bijdragen door leerlingen rolmodellen te laten zien, ze te bemoedigen en hoge verwachtingen te hebben van je leerlingen.
Dat verwachtingen van leraren invloed hebben op het presteren van leerlingen weten we al sinds het Pygmalion-experiment van Rosenthal en Jacobson in 1968. Christine Ruby Davies heeft heel veel onderzoek gedaan naar verwachtingen van leraren en haar boek is net in het Nederlands verschenen. Een aanrader. 3 onderwerpen komen in haar onderzoek naar voren. Flexibel groeperen, een positief klassenklimaat en doelen stellen. Bij flexibel groeperen gaat het erom dat leerlingen niet steeds in dezelfde niveaugroepen werken. Dat heeft ermee te maken dat dan het niveau van de groep ook de top is van de leerling. Een leraar met een growth mindset gaat ervan uit dat leerlingen altijd verder kunnen groeien en verder ontwikkelen en maakt daarom steeds andere groepen. Een positief klassenklimaat is een coöperatief klassenklimaat in plaats van een competitief klassenklimaat. Bij competitie kan er maar 1 de winnaar zijn en bij coöperatief gaat het erom dat alle leerlingen zich positief kunnen ontwikkelen. Tot slot speelt de leraar een belangrijke rol in het stellen van passende hoge doelen voor alle leerlingen, passend bij hun zone van naastbije ontwikkeling. Behalve het boek van Christine Ruby Davies zijn er nog 2 andere boeken die ik je zou willen aanbevelen. Onderwijs in een gekleurde samenleving van Orhan Agidak. Hij beschrijft daarin de problemen waar leerlingen uit minderheidsgroeperingen tegenaan kunnen lopen en hij komt met mogelijke oplossingen. Het andere boek, Switchen en Klimmen, van Ilyas El-Hadoui en anderen, gaat vooral over de schoolcultuur, straatcultuur en thuiscultuur. En zo zijn we terug bij het begin. Ik hoop dat je in de gaten hebt dat alle 4 deze thema's met elkaar samenhangen en een bijdrage kunnen leveren aan gelijke kansen in het begaafdenonderwijs. Wil je meer weten over een van deze thema's? Mail me dan op lineke@bureautalent.nl.